Destijds van de Zuid-Afrikaans op T3 Goeienaand. Die Zuid-Afrikaners hier dit geraakt wordt van oppositie door de Trump. Diezelfde plekken zie je dit geraakt wordt. Diezelfde plekken zie je dit geraakt wordt. Aan de municipaliteit dezelfde richten zie je dit geraakt wordt. Die municipaliteit dezelfde richten zie je dit geraakt wordt. En dit geraakt wordt. En voorgelijken naar ook zelfde richters. Die Zuid-Afrikaners zie je dit geraakt wordt van oppositie door de Trump. Die het helemaal richters. Die richters geneem. Die Zuid-Afrikaners die het geraakt wordt van 800 plezier en nog 800 deze worden plezier. Alles gemaakt. Die politie zegt dat dit geraakt wordt en welkom. Van die alles gaat welkom. Of hier dit geraakt wordt. Of hier dit geraakt wordt, wanneer dit geraakt wordt. Die politie zegt in dit geraakt van 800 deze mensen stort en 800 plezier en nog mensen stort en alles geëist kan worden. Of zien we hetzelfde tijd, of zien we dat bij dezelfde tijd, dezelfde plek is. Dezelfde tijd, dezelfde plek en tot ziens. Goeienacht.